Hallo. Hey, het werkt gewoon in één keer. Hoe is dit dan? Hoe kan dit? Hoe kan iets in één keer werken bij mij? Jullie zien het linksonder. Road to 3.500 followers. We zijn de 3000 voorbij. Daar zijn we heel erg blij mee. We gaan op naar die 3.5. En laat me even weten of het geluid te hard, te zacht, te irritant staat. Dan gaan wij het allemaal fixen. Dan ga ik eens heel even kijken wie er allemaal zijn vandaag. Pinky Da, thanks voor je follow, thanks voor je support en veel plezier bij deze livestream. Ik zie dat Zozoe er is. Ik zie dat Pocket Editie er is, uiteraard. Ik zie dat Robintje er is. Ik zie Pinky Da, die is er net bijgekomen. Thanks voor je follow. Rivka is er ook gezellig bij. En we zien wel wie er zich nog aansluiten bij ons feestje. Wij gaan in ieder geval een feestje ervan maken. Het is best wel in het Engels. Als jullie iets niet kunnen zien, ondertiteling en zo, dan moeten jullie het zeggen. En ik zal proberen om een beetje uit te leggen waar het allemaal over gaat. Dus, hey, Mirko speelt games. Welkom bij de stream. En Elene is er ook bij. Hi Elene. En ja, laat het gewoon even weten als het niet te volgen is. Of als jullie de ondertiteling net niet kunnen lezen of zo, weet je wel. Dan moet ik mijn cam... Weet je wat, ik ga dat uit voorbaat al doen. Ik ga mijn cam eventjes omhoog zetten, want dat gaat natuurlijk mis. Dat weet ik nu al, dat misgaat. Ik zet hem iets kleiner, zo, in het hoekje. Helemaal mooi. Nou, welke laag is dit ook weer? Dat weet ik toch ook niet. Dus even kijken, dat is deze. Nou, dat is deze. Nou, helemaal mooi. Dan zitten we die even wat kleiner. Ja, toch? Zo. Ietsje zo, ietsje zo. Hop, een puzzel is dit altijd hoor. Nou, helemaal leuk. Zijn we er klaar voor? Ik denk het wel, hè? Ik denk het wel. Zitten jullie nu al te schelden? Zit er Engelse ondertitel bij? Ja, er zit Engelse ondertitel bij. Dus in dat opzicht is het denk ik wel te volgen. Zometeen horen jullie dus ook dialoog. Laat even weten of het te hard staat. Want als ik niet meer te horen ben, of andersom, als jullie de dialoog niet horen en alleen maar mijn irritante poepstem, dan moeten jullie dat natuurlijk aangeven. Helemaal leuk. Ik ga gewoon beginnen. We gaan op play drukken. Begin episode 1. Er zijn verschillende episodes. We zien wel hoe ver we komen vandaag in 2 uurtjes. Als de episodes niet klaar zijn, kunnen we een tweede deel van deze livestream doen. En voor de YouTube mensen, hallo. Want ik ga deze livestream, nadat deze is afgelopen, uploaden op YouTube. Zodat mensen die niet bij de livestream waren, hem ook rustig kunnen terugkijken. Dus dat. Mensen, here we go. Begin episode 1. Ik weet niet of er mensen zijn die Game of Thrones gezien hebben. Het speelt zich af eigenlijk vlak voor de rode bruiloft. Ja? Oké. Ben ik een YouTube-mens? Ik weet niet, als jij dit op YouTube nog een keer gaat terugkijken. Nou, dan wel. En anders niet. Ja. Zo, daar zijn we hoor. For thousands of years, House Forrester have been loyal bannermen to House Stark. In the darkest reaches of the Wolfswood, they harvest the rare ironwood trees. We zijn dus de familie Forrester. En we zijn compagnonnen van de familie Stark. En wij zorgen voor ironwood trees. En dat zijn hele sterke bomen waarvan armor, zoals schilden en zo, gemaakt worden. Garfield Boom 1, dankjewel voor je follow, thanks voor je support. En veel plezier bij de stream. Brought to his knees by the men of the north. And set free by the women. You'd think he'd done it himself the way he tells it. Lord Forrester's sword won't clean itself, you know. Wij zijn dus slaafjes. Wij maken zwaarden schoon in de oorlog. En kijk, nou kunnen we dit oppakken. Even kijken hoor, want volgens mij... Oh ja, ik moet met mijn joystick er naartoe. Pick it up! Make sure it's spotless this time. Lord Forrester won't be happy with blood and brains all over it. Nou, dan moet ik de X Go on, ingedrukt houden. it's only blood. En dan zo mijn ding naar rechts. Zometeen moet ik ook heel snel klikken om niet vermoord te worden. I'll have one like it myself someday. You? You'll never have a sword like that. I say that as a friend. Bewusteloos, dankjewel voor je follow. Oh shit, ik moet heel snel kiezen ook. You'll see. Of course, your lordship. After you take your rightful place on the Iron Throne. I had a hand in it, you know.
hand in what? Capturing him. He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk je he kan barely ook made it out of niks his zeggen. tent. Next he'll tell us he caught Tyrion too. Jij denkt dat hij liegt. No one never lets the truth stand in the way of a good story. You captured the Kingslayer. Aye. Well, I had a hand in it. Aye. A hand round his ankle as 10 others took him down. See? What I tell Wij you? zijn de slaaf van deze meneer. Lord Forrester. Lord Not before Forrester. he dragged you halfway across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. It grows more far-fetched every time he tells it. De Kingslayer, die kan jullie misschien wel laten zien. wine. Go on. Wat is Danswater? Dat is, ja, dat is gewoon een heel erg leuk liedje. You do it. You're his squire. It's your job, not mine. We moeten wijn halen. I'll do it. Norrin's family has faithfully served House Forrester for centuries. His honor is beyond reproach, and House Tully is forever in his debt. They've never seen a field plowed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norrin across the battlefield. We zijn dus nu bij de bruiloft van de Freys en Stark. we Ik celebrate. weet niet of jullie dat seizoen hebben gezien. Maar we zitten nu eigenlijk buiten het kasteel. En we zijn een beetje aan het chillen. En wij Rob denken... Stark, the king in the north! The king Tomorrow, we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the young Kijkt die Wolf's serie? Ja, army. ik sowieso. Ride as the Het nieuwe seizoen vanguard! is net begonnen. Gods have favored. Vandaar dat ik ook zin had om dit weer te gaan spelen. To Casterly Rock! Death to the Lannister! Iron from Ice. Iron from ice! Got it. Yes, my lord. I need you to keep an eye out for Roderick. As his father, I could not be more proud We of the moeten een man oogje in he's het zeil houden voor Roderick. Dat is zijn zoon. Men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here. Yes, my lord. There's also the question of what's to be done with you. It's been on my mind for a while now. Something must Met be mij? done. With me, my lord. You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. Oh, hij wil ons How shall I reward upgraden. your loyalty? What can I offer you? You served Ik me wil well. vechten. Let me fight for you, my lord. You've more than proven your ability on the battlefield. No man would question that. There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Oh, dus we mogen Not as a morgen al mee squire, vechten. but as the equal of any man who serves House Forrester. Nou, we zijn It's dus well geen deserved, Carré. slaafje meer. Your hard work. Ik ben niet langer een slaafje. So I'm no longer a squire. As of tomorrow, no. But for now, keep this between us. We're celebrating tonight, and I wouldn't want the other squires to feel discouraged. Yes, my lord. We houden het vanavond dus nog and geheim. find Roderick if you can. I will, my lord. Thank you. We gaan Roderick zoeken. Gezellig naar Roderick. Squire, fetch us more wine. Can you give me a hand? Come on. Make it up to you. Geen probleem, want vanavond zijn we nog squires. Yes, no problem. I have been a squire longer than you. So? I outrank you. You should help me. Nou, laten we wijn halen. Zometeen zal ik eens kijken of ik bij belangrijke keuzes op pauze kan klikken. Dan kunnen jullie gewoon mee beslissen. Sandra, hey! Oh. Welkom bij de stream. He's a drunk, a liar, and an arrogant prick. Shut up! Shut up, Bowen. Oh. That's why you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. But not by much. Who doesn't love bacon? Ah, pig farmers. All I'm saying is,
At this rate, we'll never be more than this, which is nothing. Voor mensen die de serie hebben gezien, de Rode Bruiloft, die weten wat gaat gebeuren. All in wine around a fucking wedding. Nou, genoeg gezeurd, kerel. Rustig aan. Sick of listening to your whine. With that attitude, you'll never be more than this. Easy for you to say. Maybe if my uncle were Castellan, I'd feel different. Who my uncle is has nothing to do with it. How much further? Well, it's right over there. The Red Wedding. Take your time. You lot have drunk your share. Good thing, Lord Walder's in a generous mood. Iedereen is heel druk wijn aan het drinken en dronken aan het worden en zo. Nice night for a wedding. En al deze mensen hebben hun zwaarden en zo bij de hand. Not often he finds a willing husband for one. Dat is wel vreemd natuurlijk. En we zien daar dat iemand zijn bow aan het klaarmaken is. Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. Nou, iedereen van ons is dronken. What's wrong? Terwijl die andere familie dus zich aan het klaarmaken is. What's gotten into you? You're acting rather odd. We need to get back. Now. They're fine, they can wait. No, you don't understand. We need to go. Then take the fucking flagon already. What's wrong with him? Something the matter? Bowen, we have to go. You go if you're in such a rush. We gaan onze koning redden. We have to warn the others. Good luck. Oh shit. Oh shit. Dit is niet best, jongens. Nu moeten we volgens mij heel snel keuzes gaan maken. We gaan bukken en rennen en vliegen en... Iedereen wordt hier vermoord. Het is een feest. Oh. Oh shit. Opzij. Opzij, opzij, opzij. Maar plaats. We hebben nog wel een haast. Roderick! Die moeten we beschermen. Dat is de zoon van die koning. Roderick is een held. Oh. Moet ik drukken of zo? Wat moet ik doen? Oh. Ja, pak hem. Ja. Oké. Was het Roderick? Nee. Roderick leeft nog. Ready, boys! Whoa! Gaan we duwen? Volgens mij wel. Shoot that one! Ja! Oké, ik was iets te laat daar, jongens. Ik was iets te laat. Oké, ik moest richten en op tijd duwen met mijn schild. Anders krijgen we gewoon een pijl eronder. Dat is jammer. Imam, dankjewel voor je follow. Thanks voor je support. Veel plezier bij deze livestream. Ready, boys! Het is een bloederige livestream. Whoa! Oké, here we go. We gaan nog eens duwen. Shoot that one! Ja! Nou, jullie zien die cirkel. Dan moet ik zeg maar... Ja! Boom! In your face! Juist! Juist, jongen, eronder door. Crawl to safety. We can do this. Oh. Waar is onze koning? Daar is Roderick. Jackmeister, thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij deze stream. Sneller! Sneller! Oh shit! Rollen! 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 Wegwezen! Juist, lekker boy! Het gaat beter dan net.
to save Roderick. Oh, we laten hem gewoon achter. Oké, daar kunnen we ook niks aan doen. Garrett, did you find Roderick? Roderick is een beetje dood. Speak up, Garrett. Did you see him or not? The Frey slaughtered him. They slaughtered him, my lord. Ja, hij lag daar dood onder dat paard. Where's my squire? Omdat we hem achter moeten laten, ben ik wel benieuwd of hij nog leeft. Speak up, boy. I didn't leave him. I didn't leave him. But I couldn't save him. Find a weapon, quickly. Uh-oh. We gaan zwaard vechten, jongens. Here we go. And hurry. Pak het zwaard dan. Oh, guys. You fucking traitor. Go, my lord, while there's still time. Zijn stem is zo hoog vergeleken met de andere. Ja, klopt. We have to save him. Please. Oh, de koning is een beetje aan het doodgaan. Seven hells. We have to keep moving. We have to keep moving, my lord. I'd never make it. They'll hunt us down like dogs. Well, the Frey says time's over. Ja, hij is een beetje aan het sterven. Guard this with your life. I will. Return it to Ironrath, where it belongs. I will. There's no time to waste. Grab the sword. I'll be damned if I let it fall into the hands of those traitors. Well, the Frey says You have to go. backstage, you're welcome. I will do as you command. I will do as you command, my lord. You have Dan word ik zo served me succesvol als jou. Nou, hè. count on Het valt allemaal wel mee, hoor, jongens. Gewoon doen wat je Tell leuk your vindt. uncle. En mensen zullen dat uiteindelijk ook gewoon zien. Dat je iets doet wat je leuk vindt. En als zij het dan ook leuk vinden, must never dan be lost. komt het allemaal op zijn Tell plek. no one but him. Do you Dat is het enige wat understand? ik kan zeggen. You must swear. Tell only your uncle Duncan. The future of the house may depend on it. I I swear. swear that I will, my lord. Oké, hij heeft ons dus een geheim verteld. En we mogen het alleen aan onze oom You vertellen. must do this for your house. Go! Kill those fucking foresters! With love, the Frey. Nou, rennen, vriend. Goed bezig, knul. Hé man, je stond op de frontpage voor mij en ik volg je niet eens. Hé, daar hebben we de intro, jongens. Nou, welkom hier. Welkom. Misschien mag de gameplay iets zachter. Oké, nou dan gaan we dat even fixen. La, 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 la. Laat me even weten of het zo goed is. Lol, ik heb dit nog nooit gezien, maar het is best wel leuk. Ja, het is zeker leuk. Het is eigenlijk gewoon een beetje een nieuwe verhaallijn die je niet in de serie ziet, zeg maar. Het gaat over een totaal nieuwe familie. Maar er komen zo meteen wel gewoon bekende gezichten voorbij. Net als Nerdje de Red Wedding, zeg maar. Dat is natuurlijk wel een belangrijke gebeurtenis. Maar straks krijg je ook gewoon andere families en zo te zien. Ietsje zachter. Nou, laat even weten of het zo beter is. Episode 1. Iron from Ice. Oh, je hebt ook nog nooit Game of Thrones gezien? Oh, nou ik zou het wel kijken. Het is wel echt een hele vette serie, hoor. En 7 seizoenen, dus je kan even vooruit. 10 afleveringen per seizoen of zo, geloof ik. Nou, we hebben dus het zwaard van de koning. Daarmee kunnen we aantonen dat de koning ons vertrouwt. En we zijn dus onderweg terug naar ons huis. Iedereen is uitgemoord op de rode wedding, de rode bruiloft. Ik vind fantasy echt meh. Oh, nou, dit is oprecht wel leuk, hoor. Game of Thrones. Het is wel, je moet er wel een beetje inkomen, maar het is wel, ja, ik weet niet. Het is gewoon echt heel vet gemaakt allemaal.
Hij kijkt dan de hele tijd een beetje zo. Goed, we zien hier ook. Ik denk dat we daarheen gaan. We hebben een zwaard. Kunnen we hier nog iets pakken of zo? Denk ik niet, nee. We moeten gewoon die kant op, denk ik. Hij loopt echt met lood in de schoenen naar huis. Want ja, hij is natuurlijk de enige overlevende. Ben jij zo'n professionele gamer? Nee hoor, ik ben gewoon een hobbygamer. Ik vind het leuk om te gamen en dat dan ook te livestreamen. En mensen vinden het ook leuk om te kijken. Onze vader. Mijn vader. Je moet niet hechten aan mensen. In deze serie bedoel je? Onze vader wordt een beetje... Hey! Dat zijn de varkens van mijn vader. Move along, boy. There's nothing for you here. Dit is mijn huis, idioot. Father, I said move on. Unless you want to get fed to the fucking pigs. I'm going to kill you. Oh my god! Is that so? Oh hell yeah, boy. You can try if you like. And then we'll feed you to the pigs. Daarnet gingen we gewoon dood bij de eerste actie die we moesten doen. Dus... My land! This is Bolton land now, boy. Lord Bolton is the new warden of the North. Lord Bolton, die zit dus ook in de serie. Like that. Oh, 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 oh. Huh? No. I'll have that sword, boy. Oh, hell no, sir. Fuck you. Fuck you. Oh shit. Oh ja, nee, dit is echt goed bezig, knul. Alright. Finish this fucking pig farmer. Pathetic. Dit gaat fantastisch. Oeh! You really are a pig. Pakken wij de hark of pakken wij de bijl, jongens? Wat gaat het worden? De hark of de bijl? Sophie, hallo! Welkom bij de stream. Sophie, de bijl, de hark. De hark, de hark. Oké, duidelijk, we pakken de hark. We pakken de hark. Hiha! Oh, daar gaat ze zwaard. Hey! Oh. Nou, dat was wel effectief, jongens. Eerlijk is eerlijk. Even een beetje opzij. Een beetje opzij. Boom! Pak zijn zwaard, pak je zwaard terug. Ah! Oh, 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 oh. Ja, jongen. Oh, je hebt echt een beetje pijn in je been. Oh! Oh ja, jongens. Please. I beg of you. I have a family. They'll never survive without me. I have no... Try Easy Division. Thanks voor je follow, thanks voor je support. Jongens, wat gaan we doen? Hij heeft een varken vermoord. Hij heeft duidelijk onze vader aangevallen. Hebben we mercy? Zijn we aardige mensen? Of zeggen jullie gewoon, steek dat zwaard door zijn huig heen, zeg maar. Het is best een grove keuze. Ik geef het toe. Het is een beetje aan de grove kant. Maar gewoon killen. Kill. No mercy. Rivka zegt wel mercy. En Zoe ook. Maar Ella wil hem vermoorden. Ja, ja. Jullie zijn een beetje gemiddeld, jongens. No mercy. Anders kun je altijd... Ja, nou, here we go. Oké. We gaan hem vermoorden voor nu. Quarrel with you. I was only following orders. Helaas. No, please. Lord Whitehill will see you hang for this. That much I promise. Christmas vriendje, thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij deze stream. Reaper Steel is blij met deze keuze. Onze vader leeft nog, we hebben 2 man vermoord. 1 iemand is dan op een paard gevlucht, maar goed. Deze games, bloed, zweet en tranen. Het is wel deze game inderdaad. Dat is wel zo. Dat bloed was echt heel raar. Ja, dat is waar. She hid.
Oh, ons zusje is vermoord. En onze vader gaat het ook niet redden, denk ik. I tried to stop them. Houdoe, pap. 3200 volgers. Hey, we zijn goed op weg. Thanks, guys. Thanks. I'll kill the man who did this. I killed the man who did this. Nou, dat is Lord Bolton. Maar Lord Bolton, die de opdracht heeft gegeven om hierheen te komen, is niet een hele fijne meneer, kan ik je vertellen. Ik zal niet te veel spoilers proberen te geven, omdat veel van jullie de serie nog niet gezien hebben. Maar Lord Bolton is niet de meest fijne man om mee samen te leven, in ieder geval. We moeten ook heel veel keuzes maken, want heel veel van onze mensen zijn natuurlijk vermoord tijdens die Red Wedding. Get the Castellan! Tell him his nephew survived! Ibrabai! Zo, Ibraba! Ik ben zo slecht in namen. Thanks voor je follow, thanks voor je support en veel plezier bij de stream. Daar is onze oom. They were already dead. Bring the meester. Meet us in the Great Hall. Quickly. Reaper Steel, thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij de stream. Lord Bolton is toch de vader van Ramsay? Nou, wij zijn nu op een punt waarbij het volgens mij al Ramsay is. Ik weet het niet They zeker. killed my family. And for what? My sister, she was only 8 years old. Met een speer in haar rug, This ja. never would have happened with the Starks in power. It's unimaginable. Unacceptable. You have my condolences. Nou, bedankt. Thank you, meester. Het gaat wel hard zijn met de volgers. Ja, dat zeker. Ik ben er heel blij mee. Dankjewel allemaal. The blade cut deep, but I should be able to save your leg. Thanks, bro. Your justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you. But the Whitehills Ik won't zou see het zo it nog that een keer way. doen. I'd do it again if I had the chance. If we don't respond with strength, they won't stop until they have everything. Ja, we zijn These natuurlijk maggots super will help verzwakt. prevent infection. En we hebben nu best wel iemand met een groot leger boos gemaakt. Oh, hij gaat heel eventjes... Oh! Oh, even malen erin. Oh, dat is fijn, ja. Ja. Die desinfecteerde de wond, geloof ik. Lekker hoor. These are dark days, I fear. To lose the lord of the house and the eldest son through such a despicable act of Gordon treachery Ramsay, and ja. betrayal. Get out! Hij komt zo meteen de keuken in binnen. Houses than ours have fallen Denk in ik. times such as this. The late Lord Forrester was a good man. Katzilar, Katzila. A serious man, but he would have made a good Our lord. house will never fall. never fall. Thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij de stream. Let's hope you're right. Altijd handig om iemand met een groot leger boos te maken. Ja, niet hè. Now, although he is young and altogether unprepared to lead. Nu de koning dood is de zoon van de koning natuurlijk de troonopvolger. Maar die zagen we ook doodgaan op het veld. Dus nu is het kleine broertje Hold this for is me, de will nieuwe you? koning, zeg maar. Is niet helemaal chill. We gaan zo meteen trouwens meer karakters besturen hoor. That Lord Forrester saved your life. He did. Rather odd, though, that he chose to save you, his squire, and not his son Roderick. Nou, Roderick was al dood. Not that Roderick couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen. It's unfortunate the Citadel doesn't train maesters in the art of warcraft. Roderick had already fallen. There was nothing we could do. Although I'd imagine Lord Forrester would sacrifice himself to save anyone from his house, high or low. Lady Forrester will be here any moment now. Uh-oh. I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that leg. Nou, we kunnen gewoon lopen hoor. No problem. Go on. Don't stop now. It's better to let the blood circulate. Oh, we moeten even een rondje lopen. Nou, volgens mij kunnen we nu een beetje achtergrondinformatie kunnen we zeg maar kunnen we gaan achterhalen. Nou, even naar het schild kijken bijvoorbeeld. An ironwood shield. The strongest wood in the known world. Kijk, het hout wat wij zeg maar als familie leveren. Wij maken deze schilden. Jullie zien die bomen daarachter ook door het raam. Dat zijn de sterkste schilden die er zijn. Het sterkste hout. Dus je snapt wel dat een groot leger die wil dat hout hebben zeg maar. The Ironwood Grove.
Mensen willen onze familie claimen en onder druk houden om het hout te krijgen, zeg maar. Nou, dit is de troon van de koning, geloof ik. Nou, lopen we een beetje voorlangs. Want als het goed is, hangt hier nog een schilderij. Aan de linkerkant met daarop de familieleden. Dan kunnen jullie een beetje zien hoe het nou zit, zeg maar. Ja, kijk. Daar hebben we het schilderij. Wat is het doel van deze game? Nou, uiteindelijk is het doel om deze familie er zo goed mogelijk vanaf te helpen. Want we zijn natuurlijk allemaal een beetje afgemaakt. Alleen het hulpje van de koning is teruggekomen. Een heel klein jongetje is nou de nieuwe koning. Dus we moeten eigenlijk proberen om deze familie een beetje te redden. En dat loopt een beetje door de verhalen heen van de officiële Game of Thrones door. We gaan zo meteen nog naar andere familieleden van de Foresters. En die moeten we ook besturen. Dat is eigenlijk een beetje het doel. Laten we eens kijken naar hier, Lord Forrester. Die hebben we dus zien doodgaan net in het bos. Lord Forrester. It was an honor to squire for him. Gregor the Good. En dan hebben we hier zo Roderick. Nou, die hebben we ook zien doodgaan. Roderick. He was our best warrior by far. En die twee zijn nu dood. Dat betekent dat er een nieuwe koning moet komen. Nou, dan zou je zeggen, de oudste broer. Hè? Dat zou het handig zijn. Maar exiled to Essos, unfortunately. Die is verbannen. Dus die is naar een ander land verbannen. Die mag hier niet meer wonen. Dus die kan ook geen koning worden. Nou, dan komen we al bij deze. De wat jongere kinderen. Een beetje ik denk een beetje jullie leeftijd, denk ik. Sorry, nu scheer ik jullie allemaal over één, hoe zeg je dat? Kant. Maar in ieder geval, ik denk dat ze rond de 14, 16 jaar zijn. Talia and Ethan. I suppose Lord Ethan now. Die jongen is dus nu de nieuwe koning van dit kasteel, van deze familie, zeg maar. Nou, dan heb je ook nog Ryan. Ryan. Never easy being the fourth born son. Dat is ook gewoon, die komt nog na hun. Dus die heeft geen kans op de troon. Pas als hun allebei er niet meer zouden zijn. Nou, en dan hebben we Lady Forrester. Die komt zo meteen met ons praten. Treated me like I was a Forrester myself. En Mira. Dat is dus een oudere dochter. Mira. Still in King's Landing, I suppose. Die is dus in King's Landing. I wonder if they'll bring her home. Zij is dus een slaafje van de grote koningin, zeg maar, van het hele koninkrijk. You do seem able to put weight on it. Jazeker wel. Ik kan gewoon lopen, hey! Wat is dit allemaal? Bandages, die kunnen we wel gebruiken, denk ik. Die jatten we gewoon, dankjewel. En healing herbs. Dat is gewoon wiet, of wat? Ik weet het niet. 14, 16. Ik bedoel toch ook tussen de 14 en de 16. Oh. Wordt over 3 dagen 39. Kijk, dat bedoel ik. Ik moest dat niet zeggen. Het spijt me. Alvast gefeliciteerd, man. Moeten we de bucket aanraken? Waarom niet? Nee! Wat is dit nou? Ik kan wel terug. Oké, jongens. We kunnen gewoon doorspelen. Rustig aan. Als de PlayStation ontploft, dan horen we het vanzelf wel. Oké, weg hier. Hey, kunnen we even praten? Does your leg feel weak? No. Mijn PlayStation feels weak. I just wanted to ask you. Is de fan een beetje kapot? Nou, hij staat in een kastje, dus ik snap wel dat hij het warm heeft. Maar wie is de nieuwe lord? Nou, dat is dat jonge jochie, dat weten we al. Waarom haten de White Hills ons? Dat is dus een andere familie. Why do the White Hills hate the Forresters? I think it's safe to say the feeling is mutual. There's been enmity between the two houses for as long as anyone can remember. I don't doubt someone killed someone, which led to more killings of someones, and then, well, here we are. Het zijn een beetje onze aardste rivalen, zeg maar. En de White Hills willen ons Ironwood. White Hills want Forrester Ironwood. Ah, they'd take it all if we'd let them, especially... I hate my life. Terug. Now with the Boltons in power. And proceed to clear cut every last inch of it until there's nothing left. De White Hills willen dus ons hout hebben. Dat is in ieder geval het dingetje. Coole element op je PS4. Sounds legit. Ja, nu om het een beetje af te koelen, zeg maar. Het zal niet helemaal het beste zijn. Kan ik nu weg, alsjeblieft? Can I go now? I believe your leg will be fine. Only time will tell, but...
Daar hebben we Lady Forrester. de vrouw. Welcome home, Garrett. We're all relieved to know you survived. Thank you, my lady. Talia asked to see you. Dat is de postbode, denk ik, met mijn nieuwe videokaart. Zodat ik ook Ark en Player Unknown Battleground zo kan spelen. Oh, ik zei niks. Moest ik een keuze maken? Ik weet het niet. Sorry. Me too. Zij is dus die dochter van die tweeling. Off to bed now. Hurry on. Zij is zeg maar een van de tweeling. En de jongen is dus de nieuwe koning geworden. Garrett was just telling me. Welke heb je besteld? Ik heb de GTX 1070 8 GB. I'm sure Lady Dankjewel. Forrester would like to know. Oh, besteld. Whatever you can recall. He was a hero. My lady. The bravest man on the battlefield by far. Yet he was unable to save his own son. You were with Roderick, no? I'm sure it was. Marmon 80, dankjewel voor je follow. Thanks voor je support en veel plezier bij de stream. I'm sure Lady Forrester would like to know. Even de PS4 redden, ja, dat was wel even nodig. He was House Forrester's best. This has been so incredibly difficult for us, especially the children. But I was told you were the last to see my husband alive. Dat klopt, wij waren de laatste die hem in leven I know it may zagen. be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? Hij zei Any iets, last words before maar we mochten het alleen aan onze oom vertellen. If you can remember. It would mean so much to the family. He said he loved you. That's very kind of you to say. Zei hij niet, You maar... have the Forrester's sword. Ethan should have it, now that he is Lord. Lord Forrester asked me to return it to the house. He said this is where it belongs. With his family. Grape, YouTube, thanks voor je follow, thanks voor je support en veel plezier bij de stream. My lady. It demands a response. It's too dangerous, especially now. Nou, deze twee heren die nu binnenkomen, dat zijn een beetje de adviseurs van de koning. En eentje is dus heel erg van, we moeten vrede bewaren en praten. En die met dat harnas, die is echt een beetje van, we moeten vechten, we moeten mensen killen, we moeten terugslaan, zeg maar. I share your outrage, Sir Royland. I do. But now is not the En hij is time onze to oom. provoke the White Hills. Not with Ramsay Snow coming to see us Van die bend the knee. gast hier rechts, zeg maar. Ramsay Snow, that bastard. Ramsay You Snow. understand what this means. You killed a Bolton and Ramsay Snow will want his retribution. Ja, dus. We're the ones that should be demanding retribution. This happened on Forrester Ze land. vielen mij They aan. attacked me. And they'll say they were keeping the peace in the name of House Bolton. It's an argument you cannot win. We have to be smart. Ramsay Snow will be here within the week. And what would you Feest. do? Nothing. I would have us use our heads while they're still attached to our shoulders. Garrett has lost as much as anyone else within these walls. Maybe you can talk some sense into your uncle. Garrett's suffered enough already. You ask too much of the boy. He deserves to be heard. It was Justice. his family they killed. We should demand justice. Aye. Justice on their terms, which means they'll have your head. Justice is taken, not demanded. Then what's to be done? Ultimately, it will be for Lord Ethan to decide. He's just a boy who can barely hold a sword. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house, and he needs our help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. But now, this. I'll accuse you of murder, and us of protecting you. The boy was just defending himself. I'm not faulting him for what he did. I'd have Ik done heb the niks same, fout gedaan, ook as any gewoon. man would. Ja. I've done nothing wrong. Not in their eyes. It's just the excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch and kill us all. I'd like to see them try. I'm afraid it's a risk. Omdat wij I dus die cannot twee take. mannen, die onze vader hebben mishandeld en onze zus hebben vermoord. Stay. Duncan, the boy has suffered enough. You can't send me away. We have no choice, Garrett. Where would you have the boy go? The one place that's safe, beyond the reach of the Boltons. You're sending him to the wall. The boy's done nothing wrong. Not Je hebt in the in eyes of the Game of Boltons. Thrones heb je The Wall, een hele I'm afraid it's grote the only solution, ijsmuur. especially now, when the house En is so daar worden vulnerable. mensen, criminelen worden daarheen gebracht. Als ze niet vermoord willen worden, mogen ze daar dienen. Om de wildlings, de wilden, zeg maar, aan de andere kant van de muur te houden. Van het koninkrijk. Nou, daar moeten we dan maar heen.
Anders worden we vermoord. That settles it then. Dus ik word naar de wall gestuurd nu. You can have my horse. And I'll see you have plenty of food. But we haven't much time. Wat zijn dat voor Whitetails dingen? will come looking for you. De wilden? De wilden zijn gewoon mensen. Alleen die leven aan de andere kant van de wall. En die willen ze niet erdoor laten. Omdat ze dan het luxe leven, zeg maar, in gevaar brengen. I'd gladly drive a sword through Lord Whitehill's heart if given the chance. I would. And God's willing someday I will. But for now, I have House Forrester to consider first. Lord Forrester would be proud that you're putting the interests of the house ahead of your own. Many of Lord Forrester's best men have volunteered for the war. His own great uncle was a ranger with the Night's Je bent alles wat ik over heb. You're the only family I have left. We moeten hem nog vertellen wat de koning aan ons verteld had. Want we mochten het alleen aan hem vertellen. Dus we moeten hem nog... Ja, dat gaan we nu doen, denk ik. I've been waiting for the right moment to tell you. What? Lord Forrester asked me to give you a message. He said, the North Grove can never be lost. Chinese tekens. Thanks voor je follow, thanks voor je support en veel plezier bij de stream. Sorry, you caught me by surprise. It's not often. Wat is de North Grove? If ever. What is the North Grove? Most don't even know it exists. They think it's just a myth made up by wildlings and fools. And it's better kept De that way. wildlings. Zie je, daar gaan we al. You haven't told anyone else, have you? This is important, Garrett. Ik heb het niemand Of verteld. course not. I told no one. Well done. Lord Forrester was right to put his trust in you. From this day forward, this will be our secret. But soon, I may need your help. But I can't say anything more just yet. Just know the North Grove may very well be vital to the future of this house. Oké. De North Grove is Don't dus heel breathe erg a word of it to belangrijk. anyone at the wall. Become a ranger if you can. It will help. Gotcha Dala. Thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij deze stream. Iron from ice. Iron from ice. We worden dus naar de wall Remember, gestuurd. you represent House Forrester. Your actions at the wall will reflect the honor and dignity of the house. Ik zal met honor Serve with honor. serven. I know Dienen. you will. Sorry, soms kan ik niet op die woorden komen. Nou, we hebben dus ons bericht aan onze oom gegeven. En we worden nu naar de wall gestuurd. Garrett, wait! Oh, daar komt ze nog even. Nog even een zoen. Oh nee, een ketting. Wow, die ketting staat helemaal stijf. Oké, we pakken de ketting. Dankjewel. En dan op de grond gooien zo. What is this? Nee, we bewaren het wel. We hebben 100 kijkers, jongens. Super nice. Thanks allemaal. Hopelijk vinden jullie het een beetje leuk. Vinden jullie het een beetje leuk om het zo een beetje te volgen? Het verhaallijntje. Het is een beetje film kijken, toch? Alleen maak ik de keuzes en af en toe mogen jullie ook een keuze maken. Als ik een leuke keuze zie, dan druk ik wel even op pauze. Jij bent echt harteloos. Valt toch wel mee? Oh kijk, hier zijn die 3 jongste kinderen van de familie. Dus nu gaan we als Lord Ethan spelen. Als deze knul. Die praat nog hoger, volgens mij. I couldn't find him. Could you? He hides too well. And if he was smart, he would reveal himself. I don't like this game anymore. Maybe something happened to him. Ethan's fine. Ik heb gewonnen. This is a game. I win. Congratulations, I your win. lordship. I win. Don't worry. It's just a game, Ryan. Stupid game. I don't like it. Nee, nou, I was dat worried mag. you were gone. I thought we'd never find you again. I'm right here. And I promise, I'm not going anywhere. I wish Mira was here. Oh my god, die stem. Ja, ik weet het. Kevin, de oude hartenbreker, ja. That's me. I do too. But Mira's in King's Landing and... Can't she come home? I don't want her to die too.
Ryan, she's perfectly safe, I promise. Onze oudste zus zit dus in King's Landing. I don't want En die her zit to dus die eigenlijk... Eigenlijk is zij een bediende voor de grote koning en koningin die eigenlijk ons niet zo mogen. Dus dat is best wel gevaarlijk. Garrett is smart. It was fun. He'll be fine. Garrett is smart. No one will tell me what Het kind heeft bijna een lagere stem. Ja, klopt. I heard Duncan and Sir Royland talking. Echt een loser kind. Hey, je hebt het wel tegen de koningen, Rivka. Een beetje respect. Everyone's worried about you, but I'm not. I know you'll protect us. Who said they're worried about me? Well, Sir Royland for one. He says you can't fight very well. What? And he calls you a milksop. Sir Royland forgets himself. After all, you were the Lord of underestimate me. He doesn't know me or what I'm capable of. What does milksop mean? I don't know, but I know it's not good. Ethan, you should let Sir Royland teach you how to wield a sword, like a man. He taught Roderick and Asher. Off with your head. Rivka wordt gewoon onthoofd nu, omdat ze de koning beledigd heeft. Laat hem je niet vinden, Rivka. Dan heb je een groot probleem. Do you remember when we were younger? When we all used to play here? You, me, Roderick, Asher. We'd all be out here for hours. Oké, is goed. You weren't born yet. We had so much fun. But then everything changed. Roderick became Wolf Rusty, thanks for your follow, thanks for your support en veel plezier bij deze stream. Smiled anymore. And Asher just got angry at everything. Promise me you won't be like that. Please, just be you. I like you the way you are. I will never change. I know a lord has many responsibilities, but you don't need to be like them. Ik wil niet veranderen. Misschien dat het wel moet als koning. Soms moet je gewoon iemand onthoofden, zoals Rivka. Father did sometimes. But you're nice. Everybody says that about you. Vet serieus, komt er ineens danswater? Ja, dat is wel een beetje verwarrend. You can do anything you want. I suppose. Everyone will have to do as you say. So I could have all the sweets I want. Zeker waar. Zoveel je wilt, jongen. If someone did what I wanted for once. As many as you'd like, yes. Really? Of course. Why not? Lord Ethan, you're needed in the Great Hall at once. Quickly, on your feet. We moeten keuzes gaan maken. Als koning. Dit wordt best wel een hevig gesprek, weet ik nog. Ik heb dit namelijk al eens een keertje gedaan, maar ik probeer andere keuzes te maken. Lord Whitehill has arrived, unannounced and certainly unexpected. Lord Whitehill, dat is dus die aartsvijand, zeg maar. Dat is de leider van die familie die ons enorm haat. En wij mogen hun ook niet zo. He's demanding an audience with the Lord. We really must go. It's your decision. You are the Lord. If I were Lord, how ik ga mee. would Ethan to stay with his family? Fine. If that's what's required of me. Very well then. Here we go. Op gesprek. Ik weet niet wat hij daar aan het doen was, maar... They showed up unannounced. Lord Whitehill is in a lather. I assume you explained to Lord Ethan why they're here? Business with Garrett. I told him. Lord Whitehill knows Garrett is a squire to this house. Or was, I suppose. Was. It makes no difference. The Whitehills were clearly in the wrong, so don't give him any satisfaction. Out there, you were decisive and firm. Now do it again with these bastards. Let's not do something rash. Things are bad enough as it is. Je kan dit aan. I can handle Lord Whitehill. Well said, my lord. Now is not the time to anger Lord Whitehill any more than he already is. He's got 5 times as many men, and the backing of House Bolton. All the more reason to stand up for ourselves. Only cowards and dead men roll over. Oké, here we go. Zie je, zij zijn een beetje het engeltje en het duiveltje. Dus die linker zegt, je moet ze pleasen. En die rechter, die aan de rechterkant van ons staat, die zegt, we moeten in actie komen. Dus best wel
Lord Ethan, is it? My condolences for your father and brother. The late Lord Forrester was no friend to me or my house, but to his family. We gaan hem wel bedanken. Thank you, Lord Whitehill. Oh, ik wilde zijn hand schudden. Oh, sorry hoor. My only regret is I wasn't there to drive the dagger into his heart myself. I've been waiting for this day all my life. The Forresters Don't test me. You. I may be young, but I'm not so easily fooled. You're trying to rile me, but it won't work. Young? You are that boy. Too young to know when you're in over your head. And no bread and salt! What kind of fucking house receives a lord with no fucking bread and salt? You bloody hij wilde wat eten. No courtesies. I should have expected as much. Nou, brood en zout halen voor die man. Fetch Lord Whitehill some bread and salt. It was an oversight, Lord Whitehill. I promise it won't happen again. Not likely. You Forresters have shit on us for generations. Well, now the Starks are no longer around to have your back, are they? We're the power in the north now. Roose Bolton is the Warden of the North. Aye, and we've been his bannermen for 5 fucking centuries, you cunt. Lord Ethan, you're losing control of this. That's enough, Lord Whitehill. I'm not finished. Maybe if you hadn't been so fucking greedy with the ironwood, things would have been different between us. You squandered your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. What is it you want, Lord Whitehill? Wat wil deze meneer nou eigenlijk? Ik weet het ook niet, Timo. Het is een beetje stil in de chat. Your man, the squire. We were minding our own business. Keeping the king's peace, as his lordship here said. When your man attacked us. Oh, daar is die guy van de varkens. Attacked for no reason. Je hebt zijn familie vermoord. No reason. You murdered his family. Then you admit it was your man who killed my men. And a pig farmer at that. How do you answer for your squire? Nou, hij is naar de wal gestuurd. He acted in your name. And you are the lord of this house. We lost people too, Lord Whitehill. Your men murdered his entire family. You lost pig farmers, not soldiers. The soldiers worth 100 of their type. Where's the No. my men? I know he's here. What have you done with him? Naar de wal. He was sent to the wall. Who the fuck sent him to the wall? Answer me. Who's the one who did it? Ik. I did. What? That was my justice to deliver, boy. And you denied me of it. I'm not Stel je niet zo aan. until I have my justice. Now bring me the coward who did it, or you'll answer to Roose Bolton. What kind of fucking house is this? A house of honorable men. Lady Forrester. You bellow like a wounded boar, Lord Whitehill. Have you forgotten your manners? I mean no disrespect to you, my lady, considering your losses and all. But this is not over. It's over when my son says it is. Thank you for coming, Lord Whitehill. Ethan is Lord of Ironrath now. Bedankt voor het By rights, komen, his hè. word is law here. Ik zag Kevin lopen in de Pets Place samen met Muscle. Echt waar? Ja, dat klopt. Ik was daar net. Ja, mensen zijn natuurlijk vol aandacht aan het kijken natuurlijk, hè. We kijken film. Ja, precies. Jongens, wat vinden jullie van deze meneer? Lord Whitehill. Zouden jullie niet het liefst nu de mes zo in zijn voorhoofd willen stoppen? Zo. Stop! Doe wat je wil. Do as you like, Lord Whitehill. Ik denk niet dat we het heel goed hebben gedaan, maar... Ik denk dat we... I was wrong about your son, my lady. He stood up to him like a true lord. You were brave, my son. But you'll need to be braver still when Ramsay Snow arrives to see you bend the knee. Prepare a raven. We need to send word to Mira in King's Landing at once. Whitehill is nu weg. Maar Bolton
eigenlijk die zit nog een trapje hoger, zeg maar. Die komt er ook aan. Ah, we gaan nu als Mira spelen. Dit is Mira. En zij is dus in King's Landing. En King's Landing is een beetje de hoofdstad, zeg maar. Dus wij zitten in een kasteeltje en daar heb je een lord. En Lord Whitehill is iemand die een kasteeltje heeft en daar is hij lord van. Maar hier in King's Landing zit de koning van iedereen, zeg maar. En zij is dus een dienaar voor de prinses, geloof ik. Dus niet de koningin, maar voor de prinses. Even kijken, wat gaan we eens doen? We gaan even naar ons boekje kijken. Wat zit er in ons boekje? Wonders made by man, by Lomas Longstrider. A gift from Roderick. Oh, cadeautje van haar broer. Oké. I hope to see them all someday. Nou, dat gaat niet, want je broer is hartstikke dood. Hartstikke dood. Nou, we hebben wel een mooi uitzicht hier en het zonnetje schijnt hier een beetje. I wonder if it's sunny at Ironrath today. Wie is Mira? Ja, Mira is dus de oudste dochter van de familie waar we net waren, in dat bos. Zij is daar de oudste dochter van, maar zij is dus een hulpje in de hoofdstad. En ze woont dus niet bij de rest van haar familie. Een brief van moeders. Oh ja. It troubles me to even ask this of you, but you must appeal to Lady Marjorie to intervene on our behalf. She is our best hope, and can be a powerful ally. Especially now when your family so desperately needs her help. Nou, in de vorige scène hoorde je zeg maar de moeder zeggen... Send a raven. Dus eigenlijk de postduif naar Mira toe. En we hebben dus nu die brief gelezen. Moeder vraagt, wil je alsjeblieft bij de prinses om hulp vragen... zodat we eventueel niet vermoord worden door de Boltons, zeg maar. We hebben nu allies nodig. Oh, sorry, milady. I didn't mean to disturb you. I can come back later if you'd like. Wat is jouw probleem? Laat hem maar binnen. No, it's fine. Come in. Oh, hij komt water brengen of zo. Geen idee wat hij kon doen. Begging your pardon, milady, but you alright? Kolen. If you don't mind my asking. You seem rather upset. Ik praat er liever niet over. It's private. I'd rather not say. Of course, milady. I didn't mean to pry. Oh, ravens werden wel echt gebruikt. Oké. Lady Marjorie will be here any minute. Of course, milady. Wist ik niet. Hij wil gewoon seksen maar. Ja, waarschijnlijk wel. You work for Lady Marjorie? I may be wrong. But it seems like you do. Ik ben haar slaaf. I'm her handmaiden. Handmaiden. That's what I thought. I've seen you with her before. You seem like good friends. I saw Lady Marjorie just this morning, outside the Royal Sept, talking to Queen Cersei. Cersei? They appeared to be having some sort of disagreement. I couldn't hear much, but... Waarom vertel je me dit? It was definitely an argument. Why are you telling me this? I heard them arguing about House Forrester and... House Forrester? Dat is haar familie. De Forresters. En Queen Cersei is dus de koningin van iedereen. I hope you're not in any kind of trouble. Niet echt een geliefde vrouw. Most people don't tend to notice a callboy. Not in King's Landing with so many lords and ladies about. You see and hear all sorts of things when people don't even know you're there. Good night, milady. Good night, milady. Zullen we eventjes de stream nog een keer tweeten? Ik ga het wel in ieder geval doen. Als jullie dat ook willen doen, is dat hartstikke lief. Gewoon eventjes zo van, hey, we zijn nog steeds live. Hey, daar was Queen Marjorie. Ik tweet heel even snel. Hey, we zijn nog steeds live. Jij komt toch ook? Ik speel Game of Thrones. Zo. En getweet. Dan gaan wij weer verder. Lady Marjorie is dus nu binnengelopen. En haar moeten we dus om hulp gaan vragen. Here we go. En haar herkennen jullie wellicht wel uit de serie. I was hoping there would be time for us to talk. Come, there's something we must discuss. Zij wil ook met ons praten.
Maar over wat? Geen idee. Daar is de tweede handmaiden. When the day you arrived in Highgarden, I thought of you more as a friend than as my handmaiden. A dear friend, in fact. Thank you, my lady. And you know how I feel about what's happened to your family. I feel your pain as if it were my own. What you've suffered is beyond imagining. And your poor family. Mijn moeder as well. schreef My me. family wrote me, my lady. I don't doubt they must be overcome with grief. Geretweet, dank je Pinky Da. Dank je wel. We will get through this together. You must understand there are limits to what I can say, especially here in King's Landing, now that I am to be queen. To have a handmaiden from the north whose family fought for Robb Stark. It raises questions at a time I can least afford. Cersei herself cornered me this morning outside the royal sept. Ja. She mentioned the De North grote Girl koningin, in zeg service, maar. and Die she zijn thought absoluut you geen were vrienden a met traitor. de Starks. En dus She ook was niet very met onze pleased with familie. herself. Her face was full Ik of ben mirth geen when she verrader. said it. I'm not a traitor. Of course not. We werden beschuldigd dat we Only verraders an excuse waren. to torment you and by extension me. She demands an audience. She wants an apology of some sort for what I don't know, but she's waiting for us now and I promised I would bring you to her. Oké. I wouldn't ask De this koningin wil for dus not nu dat wij naar haar consenting. toe komen om onze Cannot afford onschuldigingen any aan te bieden. conflict with Cersei with the wedding so near. I'll do as you ask, my lady. We gaan haar te I vriend knew I houden. could trust you. Want we hebben haar nodig uiteindelijk voor Tell her what hulp. she wants to hear. Dus we gaan maar gewoon onze excuses aanbieden. Doe meer keuzes delen nou. Oh ja, sorry. Ik zal zo meteen in het gesprek met de koningin jullie een aantal keuzes laten maken. En dan moeten jullie maar zorgen dat wij er goed uitkomen. Want wij hebben dus hun hulp nodig. Oké? Dan weten jullie dat. You'll be fine. I know you will. You may feel one thing, but you must say another. We moeten dus eigenlijk haar, de prinses bevriend houden. Want we hebben de prinses nodig om onze familie een beetje te redden, zeg maar. Jullie kunnen dat. Oké, jullie kunnen zeg maar mensen een beetje pleasen en mensen te vriend houden. Terwijl je eigenlijk hele andere dingen zou willen zeggen. Duidelijk. Lisha die dacht dat ik wel een ijsje zou willen. Maar dat doe ik wel na de livestream. Want ik moet natuurlijk mijn handen op de knop houden. Dan kan ik geen ijs eten. Ach, iedereen gaat dood. Oh, we moeten meelopen, sorry. Nou, daar zit dus de koningin. En haar rechterhand, dat is haar broer. Tyrion. En Tyrion kennen jullie misschien ook wel van de serie. Of van memes, of weet ik veel wat. Op, weet ik veel waar. Lady Marjorie. Aren't you looking lovely this evening? Lord Tyrion. Your Grace? With your permission, allow me to introduce All men Lady must Mira die. of House Forrester. Rivka kan heel goed mensen pleasen. Nou, ik ben benieuwd. Jongens, gaan wij buigen? Gaan wij op onze knieën? Of blijven wij trots rechtop staan? We staan voor de koningin, hè? En haar rechterhand. Gaan wij knielen, buigen? Of blijven we staan? Zo te zien gaan we buigen. Een paar mensen zeggen zelfs, je moet helemaal knielen. Maar we gaan duidelijk buigen. Ik zie meer buigen staan. Here we go. We gaan buigen. I am honored, Your Grace. Yet not honored enough to kneel, I see. House Forrester is a northern Mensen. loyal to the king. Are they? I beg your pardon. Goed nadenken, jongens. Goed nadenken, want ze is niet I blij. want to hear from the girl. Is your family loyal to the king? Perhaps you should ask the new Lord Forrester. He's... Is onze familie loyal, zeg maar, naar haar toe? Naar de koning, dat is haar zoon. Dus is onze familie braaf naar haar koning? Of gaan wij zeggen, onze familie is goed voor de echte koning, waar je het een beetje in het midden laat, zeg maar. Want de echte koning kan voor ons ook iemand heel anders zijn. Of gaan we het ontkennen? Ik zie iemand zeggen, we zijn loyaal. Ja, zeg maar dat we loyaal zijn.
Joffrey. Dus inderdaad, Garfield-bom die zegt dat we moeten voor Joffrey kiezen. Voor de zoon. In het midden laten. Wat was het eerste? Ja, dat is dus in het midden laten. Goed voor de echte koning. Loyaal, ja. We blijven loyaal. We blijven loyaal. Not here, is he? We serve King Joffrey. Joffrey is the one true king, Your Grace. And yet, for centuries the Foresters have been loyal bannermen to House Stark. A house of traitors. Ze zegt nu, House Stark, dat waren verraders. En jullie familie heeft voor centuries, voor tijdenlang hun gediend. En nou zeg je in één keer dat jullie wel King Joffrey, zeg maar, loyal zijn. Dus gaan wij nu zeggen, ja, maar dat was omdat de Starks, zeg maar, goed voor ons zorgden. Gaan we zeggen dat we het eens zijn met deze koningin? Van, ja, de House Stark, dat waren verraders? Of, wat was de andere? Even kijken. Of gaan we zeggen, nee, dat zijn geen verraders. Gaan we het opnemen voor de familie Stark? Geen verraders. Mee eens. Mee eens zijn is een beetje raar. Is er een app waar je Game of Thrones kan kijken? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Mee eens. We zijn het ermee eens? We zijn het ermee eens. Een aantal mensen zeggen geen verraders. Mee eens zijn. Zeggen van ja, waren leuke mensen. Jullie zijn een beetje wisselvallig. Niet mee eens zijn. We zijn geen NSB'ers. Oei, we zijn geen verraders. Oké. Het eerste wat ik nu zie. Zijn we verraders of zijn we het ermee eens? Het eerste antwoord wat ik zie gaat hem worden. Ik denk het er niet mee eens zijn. Oké, we zijn het er niet mee eens. Het zijn geen verraders. They are noble, not traitors, Your Grace. Noble? Perhaps once. For a northern house. But now they're merely dead. Is your house willing to swear fealty to your new liege lord, Roose Bolton? Gaan wij, onze familie, loyal zijn naar de nieuwe bewaker van het noorden? Want onze familie woont in het noorden. En de Boltons die dus naar ons toe komen. De vraag is nu of wij daar loyaal aan zijn. Dus gaan we zeggen ja, daar zijn we loyaal aan. Gaan we zeggen, nou, de Boltons waren vroeger ook gewoon loyaal aan de Starks. Waarvan we net hebben gezegd dat het geen verraders zijn. Of zeggen we, ja zeker, wij zijn heel loyaal. Maar natuurlijk doen we dat. Absolutely, all hail Ramsay. Oké, here we go. All hail Ramsay. He is the new warden. Yes, absolutely. Absolutely. I see. Despite the fact Roose Bolton allied with Walder Frey. If it was me, I'd find it difficult to so quickly forgive the men who killed my father. Old allegiances are not easily abandoned. But now that the war is over, we must look to rebuild and forge new alliances. There are ships and shields to be built, and Joffrey will need a steady supply of ironwood for his armies. Ze hebben dus het hout nodig van onze familie. But I trust we can rely on House Forrester. Forster ironwood does seem rather unique. Ik ga hier gewoon op ja zeggen. Ze willen hout en we kunnen moeilijk weigeren. Dus ik ga hier zo ja zeggen. Yes, Your Grace. Yes, Your Grace. It would be a shame to see it fall into the hands of another house. I imagine you'd do almost anything to prevent that from happening, wouldn't you? Ask any Lannister, and they'd do whatever was necessary to save Casterly Rock. It would be unfortunate to see another house lay claim to what's yours. Ze zegt nu, we willen zoveel mogelijk hout en niemand anders mag het krijgen. Gaan we nu zeggen dat ze zoveel mogen pakken als ze willen? Moeten we zeggen dat er een limiet zit aan het hout? Of moeten we zeggen, wat was het andere? Even kijken. Ik zal mezelf niet dishonoren. Dus dat is meer van, ik ben niet bereid om mezelf door het slijk te halen om jullie te redden. Moet je deze game kopen? Volgens mij kan je het eerste deel spelen. Het eerste hoofdstuk. En daarna moet je het kopen, volgens mij. Een limiet, denk ik. Een limiet. Er zit een limiet aan. Een limiet. Oké, we gaan voor het limiet.
Er is duidelijk een limiet. There are limits. Your Grace. Perhaps, but not if your house faces potential ruin. What would you have the girl do, Cersei? It's not as if she fought beside the Starks, wielding a battle axe for the Northern Army. It raises an interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the wall? Our dear Marjorie here was betrothed to Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. Can we fault her for her mistake? Should she be held accountable? I won't judge her, Your Grace. Sorry, deze maak ik al even. Want anders moet ik heel veel verhalen in gaan uitleggen en dan snappen jullie het waarschijnlijk niet. Ze vraagt eigenlijk of die prinses beschuldigd moet worden voor iets wat haar broer een tijd geleden heeft gedaan. Of haar man. En ik heb nu gezegd dat ze haar niet moet judgen. This city alone is filled with all sorts of ambitious opportunists looking to reinvent themselves, pretending to be something they're not. Who knows what lurks within their hearts? You are a girl from the north, here in service to Lady Marjorie. One can only assume her interests are yours. Yet loyalty to a king, that must be absolute, beyond question. And if your loyalties were to become conflicted between your king and the very person whom you serve, what would you do then? I'm sure she would... Let the girl answer the question. GusXor09, thanks voor je follow, thanks voor je support, veel plezier bij de stream. Er wordt nu gevraagd aan ons, je bent loyal aan Queen Marjorie, aan Princess Marjorie, die vrouw naast ons. Als ik moet kiezen tussen haar en de koning, gaan we dan voor de koning of kiezen we voor Marjorie? Zijn we loyaal aan Marjorie? Of zodra de king iets wil, de koning, ook al is het niet hetzelfde als wat Marjorie wil, kiezen we dan toch voor de koning? Wat was optie 3? Ik zal heel even voor jullie kijken. Optie 3 is, ik wil hier niet in verzeild raken. Ik wil niet een keuze daarin maken. Kies voor haar, kies voor haar, kies voor haar. Ik zie 2 keer kies de koning. Ja, die. En Rivka zegt niet conflicted raken. Geen keuze maken. Doe dan maar optie 3. Oké, nou, we gaan voor niet conflicted raken. We willen hier niet mee... Flappy, 193, thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij de stream. We willen niet conflicted raken, dames en heren. Daar gaan we. I won't be conflicted. That's a coward's answer. I will not have my time wasted by a northern girl who thinks she can play games. Who do you choose? Duidelijk. Duidelijke taal. Dames en heren. Moeten wij voor de koningin kiezen? Of voor de koning of voor de prinses? Ja, dat is oneerlijk. Nee, ja, kijk, zo kan het gaan in een gesprek natuurlijk. Gaan we voor de koning? Ik zie 3 keer de koning staan. We gaan voor de koning, oké. The king, of course. Well said. I was beginning to worry you didn't have your priorities straight. She is a threat to the crown, isn't she? The most dangerous handmaiden in all of King's Landing. I'm not quite sure what to make of her. Not surprising, I suppose, for a northern girl. But not very encouraging either. Jongens, ik heb jullie keuzes gegeven. I'd like a word with you, if I may. Maar of course, Your Grace. Het is volgens mij niet echt een goed gesprek geweest. Maar bedankt voor jullie bijdrage. Hij gaat nog even met ons praten, denk ik. I'll walk you out. This may come as a surprise, but I met your father once, at the tourney at Lannisport. Even then he didn't trust Roose Bolton. There goes her head. Nou, het scheelde niet veel, denk ik. Ja, tuurlijk wel. Het ging helemaal top. Oh, oké. Nou, hij zegt gecondoleerd. We gaan hem wel bedanken natuurlijk. Thank you, Lord Tyrion. That's very kind of you to say. That certainly took courage. To so publicly declare your loyalty to Joffrey for all to hear. Poor Lady Marjorie was humiliated, although Cersei seemed quite pleased.
It was quite the first impression. I, of course, found it all highly entertaining. Hij geeft nu dus aan dat wij eigenlijk die prinses gehumiliated hebben. En dat de koningin best wel pleased met ons is, ook al leek dat niet echt zo. Gaan we nu zeggen dat we dit gesprek hebben gedaan om de prinses te pleasen? Gaan we nu zeggen dat... God, ik ben de keuzes kwijt. Jongens, ik ben de keuzes gewoon kwijt. Oei. Gaan we zeggen dat we de koningin niet leuk vinden? Of gaan we zeggen dat het verleidelijk was om de koningin tegen te spreken? Vertel het maar. Of zeggen jullie nu, Kevin, ga hem even lekker keuzes maken. Hè? Een beetje snel er doorheen. En dan bij een volgend belangrijk gesprek gaan wij weer keuzes maken. Geen idee, man. Tegenspreken. Het was verleidelijk om tegen te spreken. Oké, nou daar gaan we dan. I was trying to appease her. I think that was clear to everyone. My sister and I have our differences. She takes great pleasure in ik ga eventjes lekker keuzes maken. En ik zal jullie vertellen wat er gebeurt. En dan bij een volgend belangrijk gesprek gaan wij weer samen keuzes maken. Yes? Jawel, dat is leuk. Jullie mogen belangrijke dingen keuzes maken. Wat stel je voor? What are you suggesting? I suppose the crown could be persuaded to secure Ironwood from House Forrester. Lady Marjorie might not look favorably on such an alliance, and it would infuriate Cersei. Although what would be amusing for me might prove rather dangerous for you and your house. Are you willing to risk that? Hij wil ons wel helpen, maar we gaan mensen daar best wel boos mee maken. In fact, forget I even suggested such a thing. It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. Please. You are a brave girl, aren't you? I'll consider it. Hij wil onze familie wel redden, voor wat hout. Sansa, I would join her for dinner tonight. 3 beautiful bottles of Dornish wine await my arrival. We bedanken hem voor het advies. Makes me thirsty already. Thank you for the advice, Lord Tyrion. Just be careful. This is not the North. King's Landing can be a nest of vipers to the uninitiated. Hij heeft een rokje aan, wat cute. Ja, wel een mooi rokje hoor. Vroeger droegen alle mannen rokjes. Nou, we zijn dus weer met die brief in ons handen. We hebben het niet echt heel goed gedaan. En nou komt het tweede handmaiden. Dit is het tweede hulpje. Hoe was het? Ik heb het er liever niet over. I'd rather not discuss it, if you don't mind. Of course not. It must have been horrible. It was. But at least it's over now. Lady Marjorie has spent the entire day working on seating arrangements for the wedding. Of course, you and I are seated way at the back. Here with the 4th cousins and the 9th-born sons. Ah, Sir Jaime. I wouldn't mind tarnishing that white cloak of his. Sarah! What? It's true. And Oberyn Martell, the Red Viper. I'm told he has a paramour. Which I doubt. Ze heeft dus nu tafels, plekken gewisseld voor de bruiloft. Omdat ze dicht bij belangrijke mensen wil zitten. Omdat ze natuurlijk maar een slaafje is, zou ze helemaal achteraan zitten. Moeten we nu zeggen dat ze terug moet plaatsen? Of gaan we er een beetje in mee? Wel een beetje alert blijven, mensen. Wel een beetje meebeslissen dan, hè? Kom op. We gaan erin mee. Oké. Dus we gaan ze niet terug laten zetten. Terugplaatsen. Ik zie 2 keer mee. En 1 keer terugplaatsen. Dan gaan we erin mee. Is Dornish for wife. He is quite handsome. And quite passionate. From what I've heard. Perhaps Lady Marjorie could make the right introductions. Who knows? We might meet our future husbands. Although, marrying a king, I can only imagine what that would be like. Would you marry Joffrey if it meant you'd become queen? He does have a certain
look about him. And he's always treated Lady Marjorie well. Zouden we met de koning trouwen? Om koningin te worden? Zouden jullie het doen? Zouden jullie met een koning trouwen om dan maar koningin te worden? In die tijd, zeg maar. Nee, zegt Garfieldbom. Hell no. Nee, ik wil geen koningin zijn. Nee, oké. Dat is duidelijk. Nee, we zouden niet met Joffrey trouwen. I'd be willing to Oh, marry, but not Joffrey. Well, I would marry him. Imagine the power you would have. Sorry jongens, het spijt me. Oh. I might even allow you to be my Joffrey is toch die dwerg? Nee, Joffrey is is een jong ventje eigenlijk. Dat is de zoon van die koningin waar we net mee aan het praten waren. Brienne of Tarth and Tyrion Lannister. What a perfect match. Sir Bronn and... What are you doing? Well... Sarah? Gaan we zeggen dat we niks aan het doen waren? Gaan we onze excuses aanbieden? Of gaan we zeggen dat het een grapje was? Het was een grapje. Ik heb niks gedaan. Of gaan we onze excuses aanbieden? Alsof wij ook hebben meegedaan met het plaatsjes verzetten. Excuses, zeg sorry. 2 keer zeggen dat het een grapje was. 3 keer excuses. Nou, dan gaan we toch voor de excuses. I'm so sorry, my lady. I'm sorry, my lady. As am I. We shouldn't have been messing about. This is not a game. It's a battle plan. Allies and enemies can be made with every move. Yet they say it is men who are powerful. The Queen was pleased by your display, Mira. I'm just glad it's over. King's Landing can be exhausting sometimes. There's always someone to please or some perceived slight to smooth over. I fear it will only get worse when I am queen. Once they know the true heart, the Lord in en een heleboel cijfers. Bedankt voor je follow. Thanks voor je support en veel plezier bij de stream. Do you agree? Do you agree? Met wat? Het maakt alleen uit wat jij zegt. It doesn't matter what you feel. It only matters what you say. You learn very quickly. Oh. You were brave agreeing to obey the Boltons. That cannot have been easy. I know you must fear what Lord Bolton might do to your family. I do appreciate your willingness to appease her, as difficult as it may have been. Thank you, my lady. There's been something on my mind. Something important. Jongens, gaan we om hulp vragen? Of gaan we niet om hulp vragen? Gaan we hulp vragen voor onze familie? Of gaan we het maar niet doen? Hulp vragen, hulp vragen, hulp vragen. Nou, duidelijk. I did have a favor to ask of you in return. Whatever you wish to say, you can say it in front of Sarah. There are no secrets between us. It's about my family. I trust her. Nou, Sarah mag erbij blijven. Boeit dat. Go on. Ask. Moeten we haar vragen of ze met Joffrey wil praten? De man met wie ze gaat trouwen. Om haar familie te helpen? Moeten we gewoon vragen, wil je de familie helpen? Wat waren de andere keuzes? Het is altijd zo... Moeten we haar vragen om Ramsay te stoppen? Of dat andere? Jullie zagen het even voorbij komen. Gezondheid. Oh, jullie hoorden haar niezen. Oké. Gewoon vragen. Oké, we gaan het gewoon vragen. Vragen of ze de familie wil helpen. Nou, here we go. Vragen om de familie te helpen. Ik was bijna te laat. Forgive me, my lady. I wouldn't otherwise ask this of you, but my mother insisted. It's about my family.
Ramsay Snow. What would you have me do? My mother fears our family will suffer if Ramsay is left to do as he likes. She thought, if a raven could be sent to the Boltons to let them know House Forrester has the protection of the crown. I know it's a lot to ask of you, and I wouldn't otherwise, but she insisted. That is no small request, especially now. I know, my lady, and I wouldn't ask this of you otherwise. But my mother has left me no choice. She insisted. Joffrey knows only too well your family fought for the Starks, and now you would have me ask him to intervene. Is the situation that dire? You can't, my lady. King Joffrey won't like it. Just think how he turned on Lady Sansa. Het is nodig. It is that dire, my lady. I fear for my family's safety. I don't know, Mira. If Cersei were to find out... Het is de enige manier. You're the only one who can help me. You have power over him, Lady Marjorie, as no one else does. Not even his mother. Ramsay Snow will arrive at Ironrath within the week. I would never ask this of you if it weren't so urgent. Very well. I'll make your request, but I cannot promise anything. Thank you, my lady. I will send a raven to my family at once. Ze gaat ons dus helpen. Dat is goed. Dat hebben we weer goed gedaan. We gaan nu weer terug, volgens mij. Oh, we gaan nu weer met die jongen spelen die naar de wall is gestuurd. Om wie eigenlijk al het gezeik begonnen is. Seven hells. Laten we kijken wat er gebeurt. Volgens mij is dit een afstraffing voor iemand door de Boltons. Want wat de Boltons doen, die scalperen mensen. Die kruisigen ze, zeg maar. En dan schrapen ze hun huid eraf. Oh, dit is Lord Bolton. Tenminste, dit is Ramsay Bolton. Gaan we spieken? Ai, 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 ai. Het ziet er... Oh, terug. Anders worden we gezien. But he didn't make it easy. What with all that bloody noise? Like a drowning cat. I thought he'd never stop. As my We father moeten niet te veel a gluren. naked man holds few secrets, but the flayed man holds none. Pity he didn't know your father was the Warden of the North. He does now. Deze man is dus gescalpeerd. How much further is it to these foresters? A day, my lord. 2 at most. What was that? My lord? Shh. Listen. Ik wil niet gescalpeerd worden. There. Hear that? I know I heard something. Blijven we zitten of gaan we rennen? Wat zouden jullie doen? Blijven we zitten of gaan we rennen? Blijf stil, blijven staan, rennen. Blijf staan, blijf zitten, Oké, we blijven zitten. We blijven zitten. Never mind. We've wasted enough Thanks time guys, already. jullie hebben me niet laten doodgaan. Mijn dank is groot. Goed gedaan.
Even gezellig bij die man kijken. Barry is cool. Thanks for your follow. Thanks for your support. Veel plezier bij de stream. Kijk, de vlag van die familie is dus ook een omgekeerde man aan het kruis met gescalpeerde huid. Zie je dat? Dat rode. Dit is ook gewoon hun teken, zeg maar. Dus dit doen ze bij superveel mensen. Hallo? Kijk. Bloody hell. Gezellig, hè? En deze man, die dus dit gedaan heeft, die komt dus zo meteen met een jonge gassie praten. Dus dan weet je een beetje waar je mee te maken hebt zo meteen, jongens. Dan weten jullie dat. Lord Ethan, as I was saying, you are young. And there are those within these walls who are uncertain of your leadership. But 300 generations of Forester Lords stand behind you. Lord Gerhard the Tall, who founded our house, and your grandfather, Lord Thorin the Bold, who seized back the river valley from the White Hills. What did they call my father? Lord Gregor the Good. He was fair and wise and courageous in battle. Ik wil zoals mijn vader worden. I want to be like that, like my father. Your father was well regarded by nearly everyone. It took years, if not decades, to earn. Niet voor kleine kindjes. Nee, dat is waar. To lead and protect, and now they're yours. Dat is zeker waar. Your father did not bear this responsibility alone. He and every Forester Lord before him chose one man whom they trusted above all others. The Lord Sentinel. We moeten de Lord's Sentinel gaan kiezen. Dat is onze rechterhand, zeg maar. Nou, en jullie hebben ze dus al een beetje leren kennen. Dat waren die man die zei we moeten praten. En die man die zei we moeten vechten. Dus gaan we die man onze rechterhand laten worden. Of die man die zeg maar van praten houdt. Ik ga hem 4 uur stoppen, ja. Lord Ethan. Waarom heb je hem geschopt? Why did you kick this man? This Craven is a deserter and a thief. Een dief. This house is doomed. We all fucking know it. Quiet, thief. Eric was supposed to be guarding our weapons, but instead we caught him stealing them. Jij hebt van ons gestolen? You stole from us. I feared for my life. Yes, my lord. I fled. We should all flee. It's not stealing if you're taking what's yours by right. He speaks true. Right. I've a family to feed, and not 2 coins to rub together since Lord Gregor left us to rot here. Where's our pay? Our share of bread and wine grows smaller every day. Leave the poor man alone! Mercy, go! Lord Ethan, I know these words are hard, but they're honest. This house is falling. We'll never survive the coming winter. Most of us won't even live to see it. Moeten we hem kalmeren? Moeten we zeggen dat hij dus eigenlijk toegeeft dat hij inderdaad gestolen heeft? Of moeten we zeggen dat we met z'n allen bij elkaar kunnen overleven? Wat zouden jullie doen? Deze man is namelijk nu iedereen een beetje aan het opstoken, zeg maar, tegen ons. We moeten hem kalmeren, zegt Pinky Da. Toegeven dat hij kalmeren, het laatste, allemaal overleven. Ik zie 2 keer kalmeren, ik zie 2 keer dat jullie willen dat we het laatste doen. Oké, kalmeren. Kalmeren het is. Samen overleven. Jongens, calm yourself. Calm yourself. The time for calm passed with the late Lord Forester. Now there's only chaos. You'll address him as Lord. Lord Ethan, you must decide the punishment. Lord Gregor always took a thief's fingers. 3 of them. Now may not be the time for harsh punishment. The men are on edge as it is. Men need to know they cannot do whatever the fuck they please. Daar gaan we. Their lord will not permit it. You can send him to the war.
I will decide. Send him to the wall. Jullie gaan beslissen. If you punish me, you'll be punishing an innocent man. It will be an injustice, my lord. Please, my lord. Gaan we 3 vingers afhakken. Wat de normale straf was van de vorige koning als je gestolen had. Gaan we hem naar de wall sturen. Dus dat hij naar die grote muur moet om tegen de wildlings te gaan vechten. Of gaan we mercy tonen? Niet killen. Nou, we vermoorden hem sowieso niet. Maar pakken we 3 vingers, sturen we hem naar de wall of doen we mercy? Naar de wall, naar de wall, naar de wall. Mercy, mercy, mercy. Oei, mercy, mercy, mercy. 3 vingers en laat zien wie de baas is. Ik zie een paar keer de muur, veel keer de mercy en maar 1 keer de vingers. Dus we gaan hem mercy tonen. My family depends on me. Our house tends to its people. See, this man is paid and his family is fed. Lord Ethan, you are truly a merciful and noble lord. My lord, this man is a criminal. A brazen thief. I'm a merciful lord. Dat blijkt, jongens. I'm the lord. Speel Gaming, dankjewel voor je follow. Thanks voor je support en veel plezier nog bij deze stream. Strength shows strength, my lord. My lord, we must speak about our gold reserves. Soon. My lord, I thank you for the mercy you've shown me. I will never forget my debt to you and to this house. Meningen zijn verdeeld, denk ik. That was certainly unpleasant, but a lord must mete out punishment when it's due. Not just yourself, of course. Had ik de juiste keuze? Meester, what do you think? Me? Yes. Did I do what's right? Disloyalty shouldn't be rewarded if others will take advantage of your mercy. You heard what the thief said. I expect this sort of thing will happen again. But a sentinel can help you in the face of disloyalty. Timo, dankjewel voor je follow. Thanks voor je support en veel plezier nog bij de stream. Someone you can rely on, no matter the circumstance. Possessing wisdom and experience. Who do you think I should choose? There are 2 capable men for the role. They both want the job, but neither thinks very highly of the other. How do I decide between them? Talk to them. Solicit the opinion of people close to you. Here, the bracer of the sentinel. The badge of We moeten dus nu die keuze gaan maken. Wat ik ga doen, ik ga ze beiden laten praten. Dan kunnen jullie luisteren wat ze te zeggen hebben. En dan mogen jullie van mij kiezen wie de rechterhand van deze knul gaat worden. Oké? Ik ga de juiste keuze maken. Er is dus 1 iemand die kalm, van praten, uitspreken houdt. En 1 iemand die gewoon heel hard wil zijn. En jullie mogen zo meteen kiezen. Here we go. We gaan eerst praten met die driftige meneer. Of we gaan eerst met hem praten. Kan ons het schelen. We gaan praten met Duncan. Duncan. Yes, my lord. I have much to consider and face a difficult decision. Perhaps I can help. Your father often sought my counsel. As lord, I must name a sentinel. Of course. And if I may ask, who do you favor for the role? Perhaps I can share my insight. And talking can sometimes help you make a decision. Would you want to be the sentinel? More than you can imagine, my lord. With all due respect for Sir Royland, there's no one better suited to the role than me. Thank you, Duncan. I appreciate your advice. I'm at your service, my lord. We hebben deze fijne kerel dus. Dan laten we nu heel even gaan praten met Sir Royland, onze krijger. Slash and parry. Slash and parry. Again. Sword up. Swing left. Parry. Wrong.
I didn't know Sir dogs Royland, could hold swords. A word? Of course, my lord. I have many decisions to make, and I wanted your advice. I need to name a sentinel. Ah, you do. And it's good you came to me. I know this house, and everyone here knows me. They know I can hold the reins, or wield the sword in equal measure. I'm the man you need. And might I remind you, it was Duncan Tuttle who sent Garrett to the wall. He undermined your authority, and made you look weak to the Whitehills. I would never do that to you. And if you pardon me saying so, I think your father would be proud. Seeing you make good choices as a young lord. I haven't made my decision yet, but I appreciate your opinion. So, when will you declare your decision, my lord? Tonight. Ja, ik heb die keuze niet gemaakt natuurlijk, hè. Try for you die. Ik heb de keuze gemaakt die de meeste stem had. En inderdaad, we hebben mercy getoond, dus meer mensen zullen denken, oh, ik kan dus gewoon wat stelen zonder dat er wat gebeurt. Goed, mensen. We hebben nu de 2 mensen gesproken. En we moeten dus een keuze gaan maken zometeen. En ja. Wie gaat het worden? Wie zouden jullie als rechterhand kiezen? Deze meneer? Of die krijger? Duncan is lief, dat klopt. Dat is een lieve man. Duncan. Duncan, zie ik nu al 2 keer staan. Garfield zegt Royland. Zou gaan voor die man van het leger. Dus Rivka zegt ook Royland. Dus dat is 2-2. 2-2 jongens. De legerman. Nou, try for you die zegt ook de leger. Zegt ook Royland. Royland. Nou, we gaan voor Royland kiezen, dames en heren. Dat is duidelijk. We gaan met de meester praten. En Sir Royland, de man van het leger. Dat wordt onze rechterhand. Meester? Yes, Lord Ethan. Are you prepared to name your sentinel? Yes, we are. Yes, meester. I'm ready. Very well. I will convene the small council at once. Daar gaan we. Sir Royland gaat het worden. You may sit. I believe Lord Ethan has reached his decision. Before I name my sentinel, I must tell you. Voordat ik een keuze maak, moet ik jullie zeggen... Ik moet nog 1 keer de keuzes lezen hoor jongens, het spijt me. Dat ze beide waardig zijn. Dat de keuze heel makkelijk was. Of dat het niet erg is om te verliezen. You were both worthy. Oké, duidelijk. Duidelijk. Duncan, Royland, this house needs you both. But you can only choose one, my lord. Let him be on with it. Many thought either of you would make a fine sentinel, but I have made my decision. Ja? Gaan we voor Sir Royland? Mensen zijn niet veranderd, denk ik, hè? Here we go. Sir Royland de Gore, you will be my sentinel. Gods be praised. You've done well, Lord Ethan. You won't regret this. A poor choice, my lord. Forgive me for saying so, but it's true. Now, sentinel, what do you have to report of Ramsay Snow? My scouts say he's a day's ride away. We've no time to waste. He'll arrive before any of our allies could be here. Zien jullie ook het beeld? Wow, het beeld stond een beetje stil. We need to prepare for the worst. We zullen met hem dealen. We can devise a plan to deal with him. The Boltons het beeld stond even stil of zo. harvest the ironwood.
Even the bastard Ramsay must understand that. He's not coming here to negotiate. We must answer with the sword. That's bloody suicide. You gamble with the lives of everyone within these walls. Quiet, Tuttle. You're not the Sentinel. I knew this would happen. He cannot be trusted. This is Nou, hij mag nog steeds wel praten, hoor. Let Duncan speak. I'd like to hear what he has to say. Duncan? I'm sorry, Lord Ethan. You have chosen your Sentinel. You should hear from him first. The Bolton sigil is a flayed man. Force is the only thing they understand. Put every man who can hold a spear or crossbow on the wall, and make the bastard fill his boots with piss. He would see it for the empty gesture that it is, and have us flayed. We must take a measured approach, my lord. Gentlemen, please. Thank the gods Mira has asked Lady Marjorie for her help. It's not too late for the Crown to intervene on our behalf, but we must have a plan if Mira's efforts are not successful. I trust Mira's judgment. I don't doubt she did everything within her power to help us. Mother, what do you recommend we do? We must give him whatever he wants and be done with it. It's too dangerous to do otherwise. Why not make an offering for peace, my lord? Yeah, the wisdom of the Citadel. We can give the Boltons ironwood in exchange for their protection. You must be mad. It's pure folly to just give away the only currency we have to bargain with. Enough! Mensen. Gaan we vechten tegen Bolton als hij er is? Gaan we een bargain gebruiken als hij er is? Dus gaan we proberen een dealtje te sluiten? Of gaan we proberen vrede te sluiten? Try for you die. Die zegt vechten. Natuurlijk zegt try for you die dat. Wat zegt de rest? Vechten. Bargain. Diplomacy. Vechten, vechten, vechten. 1 keer dealtje. 2 keer dealtje. 4 keer vechten. Dan wordt het vechten, jongens. We will fight. My sentinel is skilled in the ways of war. Our forces may not be at full strength, but our men are willing to take on this fight. I think Ramsay Snow will see that too. They may be willing, but are they able, my lord? My lord, casting aside diplomacy means giving up our best chance to come through this safely. Ethan has made his opinion known, and you will respect his decision. Forgive us, my lord. We are, of course, here to serve you, as we served your father. Aye. Oké, nu zijn we dood. Let's decide how we shall set the stage for Ramsay's arrival. You meet him at the gate with as much force as we can muster. Make him wait. Let him gaze upon Ironrath. And when he enters, he'll know it's only because you allowed it. We don't have enough soldiers to strike fear in a madman like Ramsay Snow. Invite him into this hall and meet him face to face, lord to lord. Lord Ethan? Jongens, Ramsay Snow komt. Gaan we hem tegenhouden bij de poort. Dus de poort dicht houden en zelf pas open doen. Dus dat hij geen power heeft om zomaar binnen te stormen. Of gaan we hem wel uitnodigen en direct ontmoeten in de grote hal. De poort, zegt Robin. Wat zegt de rest? Wie is dat? Wie is Ramsay Snow? Uitnodigen, mag je lekker koken. Oké, nou ik zie 3 keer de poort staan. 4 keer, 5 keer de poort. We gaan naar de poort. I will meet him at the gate. Very good, my lord. I shall prepare the men. Men? We hardly have any. It's a foolish plan. That's enough from you, Tuttle. Lord Ethan has spoken. Obey his command. Gevaarlijke keuzes maken jullie, jongens. Jullie maken gevaarlijke keuzes. Maar we gaan zien hoe het uitpakt. You are far too young to be the lord of this house. You're likely to get us all killed. Sit down. Sit down at once. Apologies, my son. But now that it is settled, we know what we must do. You will meet Ramsay Snow at the gate, and we will not offer our ironwood. No matter what, I will stand beside you, my lord, where your sentinel belongs. Then perhaps we should adjourn.
We have to prepare the house. We gaan dus niet ruilen. We gaan geen hout geven. En we gaan hem ontmoeten bij de poort. Het is best wel een dreigende optie die we hebben gekozen met z'n allen. I sent my own nephew to the wall to protect you. Just remember that. Forgive me. There will always be those who Robin denkt dat het geweldig gaat uitpakken. Nou, ik ben zeer benieuwd. Suicide Monkey, dankjewel voor je follow. Thanks for your support. Veel plezier bij deze stream nog. There are others who can help us. What about your brother, Asher? You want to bring him back? He's a skilled fighter. But what's more, he has the will to fight. A hunger for it. We hebben dus nog een oudere broer die verbannen is. En ze vragen nu, zullen we hem terughalen? Gaan we hem terug laten halen? Ja of nee? Nou ja, die beslissing maken we niet trouwens. Dus ik ga hem gewoon vragen van, wil je hem als koning dan? Won't he be lord if he returns? Do you want him to take my place? Of course not. He has no interest in such things. And that's not what I want either. Terughalen. Jullie zouden hem wel terughalen, oké. Volatile. But that is his strength too. Dan weet ik dat alvast als die keuze zo meteen komt. Remember the miller's boy? How he tormented you? I wanted to intervene, but your father said Ethan must fight his own battles. But when Asher saw it, he didn't take a breath. He grabbed the miller's boy by the neck. That was his first instinct. Asher knocked out half the poor boy's teeth. Gezellige broer wel. Of course, your father was furious. But you were in danger and there was nothing else Asher needed to know. Asher does not hesitate. He acts, and we need that. You have many fine qualities. But you do not have that anger inside you. It's something we could use. I'm not like that, but I don't need to be, do I? No, but you need someone who is standing beside you. We gaan hem laten terugbrengen. I'm trying to do what's best for this family. What this family needs. Ethan, let me send Malcolm to Essos. Send Malcolm to Essos. Want daar gaat hij dus Asher halen. Fine. Malcolm will go to Essos and bring Asher back. Thank you, Ethan. I'm glad you will let me do this. Know that you never stand alone. You are a forester. Mira stands with Of ik nog epic mod doe? Nee, ik doe momenteel geen epic mod. En ik heb ook nog geen invite gehad. Dus dat zit er nog eventjes niet in. Hey. Maar dankjewel. Waarom is die verbannen? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Daar zijn we weer. In King's Landing. Bij Mira. Marjorie? Oh. Lady Marjorie is still with the king. I thought you'd want to know. Thank you. Mira, look. The other day when you asked Lady Marjorie for help, I only spoke out of fear for her. I want to help you if there's anything I can do. Je kan niks doen. Je bent een handmaiden. I can't imagine how you must feel. You're sweet to offer, Sarah. Thank you. Lady Marjorie is always saying how important friends and allies are in King's Landing. Just know, I will be here for you if you ever... Heeft ze ons geholpen? Is de vraag. My lady, I'll leave you to talk. Oh, shit. The king was not inclined to offer help for your family. I'll need this mended. Gods. He said I was too easily swayed. And he reminded me that I am not yet his wife. I allayed his fear. For now. But it will be a long time before I can ask him for anything again. Nothing I said could cheer him.
He wouldn't even speak to me when I left him. What can I do to make this better, my lady? There's nothing you can do, Mira. Understand, it was my mother's plan, not mine. I just hope you can find some way to forgive me. We worden niet geholpen. Dat betekent dat Ramsay dus echt gaat komen. En dat Jochie hem dus echt bij de poort moet gaan confronteren. Het plan moet nu wel doorgezet worden, helaas. Soon I will be queen. And maybe then I'll be in a better position to help you. But for now we must both be cautious. I must send a raven. I have to warn my family. If you'll excuse me, my lady. Beetje jammer wel, hè? Beetje jammer. Milady. Begging your pardon, milady. I hope I didn't frighten you. Hij is onze homeboy. Glad to see you. Thank you, milady. I hope you saw. I was right before. About Lady Marjorie and Queen Cersei. I just want you to know, I can help you if you'd like. And your family. If you're willing to trust me, I hear all sorts of things. Things that could be useful for you. Hoe zou deze knul ons kunnen helpen? How can you help me? My problems can't be solved by what you might overhear. Which is why you must trust me, milady. You need allies. Hopefully I've proven I can be useful to you. I'm sorry. I really must go. Please don't despair. I know people who... People who'd be willing to help you. Zou dit gast hier ons kunnen helpen, denk je? Scott the Jedi. Thanks voor je follow, thanks voor je support. Veel plezier bij de volgende streams. Want het is 4 uur. En ik zou streamen van 2 tot 4. I'm so sorry. Dus ik ga zo afsluiten. Ik wil jullie wel bedanken voor het kijken. Hopelijk vonden jullie het in ieder geval leuk. Want er komen nog veel meer hoofdstukken. Of in ieder geval, er komt nog veel meer. Even kijken waar we terecht komen. We zijn weer terug hier. En ik denk dat dat een mooi moment is. Om de volgende keer verder te gaan. Het grote gesprek. Met Lord Ramsay. Of, sorry, de zoon van Lord Ramsay. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik vond het heel erg leuk om weer te streamen. Deze stream wordt ook een beetje geknipt en op YouTube gezet. Mocht je hem willen terugkijken. Of tegen iemand willen zeggen. Hier, kijk hem terug. Want de volgende stream gaat Kevin weer verder met het verhaal. En het is gewoon gezellig om iedereen erbij te hebben. Dus mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Hopelijk tot de volgende keer. Dan gaan we verder met dit spannende verhaal. En dan heb ik jullie zeker weer nodig. Dus zorg dat je erbij bent. Geniet nog een beetje van jullie dag. En ik zou zeggen... ja. En ik zal nog even een gezellig muziekje aanzetten. En jullie nog even lekker laten kletsen. En dan spreek ik jullie snel weer. Yes? Houdoe!